om ze erger te verkopen. En dan heeft u dit recht? Echt waar. Dat zijn dingen die opgenomen zijn in de residentie van burgemeester. Dat zijn schokkende dingen. Maar daar staat tegenover de... Maar hoe is het opgenomen? Is mij dat duidelijk maken? Dat zijn de dingen. We hebben die microfoontjes in het vertrek geplaatst. En dat heeft u gehoord? Nee, dat heeft de schrijver gehoord. En die heeft daar inzage in gekeken. En hij kan ook getuigen dat ook achter gesloten deuren, want hij wil zulke dingen niet naar buiten brengen, die dan serieus zijn, als er geen waarheid is. Wat een hele overheid. En waar is de schrijver? De schrijver die beurt zo 2,5 jaar in die niet naar buiten. Hij woont daar op 4 durft er niet meer naar buiten. Daarom is hij ook niet hier. Hij zou het best willen zijn, maar hij is ook doodziek. Dus hij zit in een ongelooflijke, schandalige situatie. Hij heeft geen uitkering, mag niet uitgewezen worden. Hij krijgt geen medische verzorging. Dus het is een dramatische toestand. En hem dreigt ook hetzelfde lot als Prins Verkuijn en Theo van Gogh, als hij niet oppast en naar buiten komt. Oké, okay, en dat is dan de... Dat is één motief. Theo van Gogh, hoe denkt u dat Fortuyn is vermoord dan? Nou, daar hebben wij geen idee. Hoe bedenkt Mietrik dat? Nou, hij denkt daar dat Prins Verkuijn, die is vermoord. Hij wil er ook een boek over schrijven. Dat ga ik wel voorstellen aan de Prins Verkuijn. Mensen die hier later wellicht komen, want later komt er een... herdenking op de plaats van het delict. Maar even over die moord op Theo van Gogh. Er zit toch gewoon iemand in het gevangen die heeft toegegeven. We hebben allemaal gezien dat hij hem vermoord heeft. Natuurlijk heeft hij hem vermoord. Dat wordt niet ter sprake gesteld. Maar hij is zijn gang laten gaan. Hij is beschaduwd door de geheime dienst. En Theo, dat is een ander motief. Ik heb er één motief genoemd. Een ander motief is dat Theo van Gogh werd gewaarschuwd door de hoofd van de geheime dienst. Twee keer café Dansen en café Sinneton, het Duitse kader. Theo, jongen, je moet dat ding wat je op je website hebt staan, zonder roker, dat moet je weghalen. Dat artikel, schaduwcommando van de prins Bernhard. Hè. Dat is een gevaar voor de Nederlandse rechtsorde, voor de Nederlandse staat en de kroon. Nou, in dat artikel, schaduwcommando van de prins, Prins Bernhard. De schrijver was de hoofd van die schuimcommando, Karatjevol. Die er dan Karatje mee. En dat heeft Theo niet gedaan, ondanks die waarschuwing. Hij laat zijn gesprek los. Rot op, die kan het nou. Dat heeft zijn kop. Dat zijn twee motieven die achter die moord staan. Nou, dat zijn dingen die. Ik steek me ook mijn hand in de handen van die schrijver. Dat zijn hele serieuze bedrijven. Ze zijn al niet aangeklaagd omdat het boek nog te onbekend is. Maar ik denk dat ja, of moet er aangeklaagd worden of er moet ook in de zaak komen. Oké, okay, en kunnen jullie niet aangifte bij politie doen? Daar gelooft Stilper dan niet meer in. Want hij is ook bezig met die Demmingzaak, met die pedofiele ring, internationale organisatie voor kindermoordenaars en verkrachters. Daar heeft hij 4 mensen aangegeven die daar verantwoordelijk voor waren, die zijn allemaal vermoord. Dus hij heeft geen vertrouwen meer in de Nederlandse rechtsstaat. En er moet eigenlijk, als je bij mij vraagt, een soort project Nederlandse rechtsstaat hersteld komen. Om de rechterlijke macht te zuiveren en het werkelijke onafhankelijk te maken. Want die worden gechanteerd, volgens de schrijver, door de maffia de geheime diensten om die moord te plegen. Ja, die kan goed praten. Ja, het zijn geen zoete klontjes wat ik hier uit moet delen. Hallo! Het is niet mis als je dat zo ziet. Het moet gewoon zijn. Dit boek, dat is dus dingen die hij zelf. Alle frapperende is dat hij enkele dagen voor de moord op de Javastraat met rozen zaaide, werd de uitverkorene, zoals hij noemt, de prins de doodgehuldigd in het openbaar. Mensen gaven hem bankverlichting. De prins is dood. Enkele dagen voordat hij hier de Ik heb een vraag. Die willen natuurlijk niet dat dat bekend wordt.
Ik vind het een heel vreemd verhaal, maar u gaat voorlezen uit het boek. Het is een niet alleen vreemd, maar schokkend. Ja. En ongelooflijk. Maar dan moet je er foto's van hebben, want alles wordt er zijn ook foto's. Er zijn ook foto's. Kijk, hier is een foto van het hoofdstuk in een tapijt gewikkeld lichaam. Dat is een niet. Nou ja, in een tapijt gewikkeld lichaam. Ja, maar ziet u niet die foto? Nee, dat ziet u niet. Er zijn nog een paar foto's. Maar kunt u een foto laten zien op het moment dat u zegt dat u meervuldig is? Nee, dat kan ik niet. Maar dat, er zijn getuigen. En, maar waar zijn die dan? Ah, die kunnen opgeroepen worden. Ja, maar dat is het. Nou nee, dat gaat niet zo makkelijk. Want die mensen worden bedreigd. Het is een hele gevoelige zaak. We moeten niet kleineren. Nee, maar het is een vreemd verhaal dat de achter naar boven komt. Nou, het is vreemd dat hij niet bekend is. Ja. Onbemind, maar onbekend. Onbekend, maar goed gevoel. Ja. Oké, okay, ik ga het boek kort inleiden, ik ga de opdracht voorlezen en dan drie hoofdstukken waar het blijkt wat ik nu gezegd heb in het kort. Veel succes. En dan moet er een serieuze discussie komen. Hè? Dat ja, nee, daarom staat u best veel in. Ja, en daarna is er ook de vrienden van Pink Fortuyn, die gaan hierna iets doen, ook Jack Terrible, daar, die zanger uit Amersfoort, gaat iets bijdragen. Ja. Het is dus een is het een feestje of is het juist iets anders? Het feestje helemaal niet. Het is een grote serieuze zaak. Het is ook alles zielig. Theo zei ik maar een ongelofelijke hond. Maar het zijn ook mensen die gelovig zijn, die ook herdenken de doden op deze dag. Dus het is een dubbele herdenking, maar geen feest. Het is een wat nog vroeger is dat die zaak in de doofpot wordt gestopt. Dat is wel een feest van herkenning en waarheidsvinding dat er naar buiten komt. Ja, dat zou heel bijzonder zijn als dat naar buiten komt. Ik wens u succes. Dank u wel. We zijn blij. Kijk. Nou, oké. Ja, vertel eens op. Ik vind er wel heel weinig zin van. Ja, dat is waar. Nou ja, de waarheid, kijk niet aan hoeveel mensen het zijn. Maar als het maar gedaan wordt, dan kunnen we dat op YouTube zetten. En dan kunnen we dat spreiden. Hè. Dat is, ik heb er op 14 maart al gedaan, die hebben de aanvang van het boekenleven. Er waren nog niet meer mensen. Er was er iemand van die kwartste de buurt. Die heeft op haar website een artikel geschreven, een ontploffende fantasie. Dus ik dacht, ja, dat is toch wel een vreemde naam van een fan. Dat kennen we niet. En natuurlijk kennen we dat niet. Dat is een tapijtverhaal. Ja. Dus ik kan erbij dat zoveel mensen zijn. Ja. Nou, dames en heren, mag ik u vragen zich erbij te komen. Kunnen we niet een beetje daar? Kom maar op, hè? Dat is hartstikke goed. En ik ga hier staan. Goedemiddag allemaal. Mijn naam is Robert-Jan Kelder. Ik begroet u namens de organisatoren van deze bijeenkomst. Dat is de Stichting Willem, Stichting Uitgeverij Willem Instituut. En ook de Stichting Vrienden van Pink Fortuyn. Is er iemand hier van die stichting aanwezig? Al? Ik geloof het niet. Nou, die gaan om 4 uur hier een grondlegging organiseren. Na mijn voorlezing van 3 hoofdstukken uit dit boek, Doodlopende Weg, dan gaat Jack Terrible uit Amersfoort bijdrage geven. Die gaat iets zingen. Ja. En hij heeft ook dit concertverschil gekocht. Oh, en niet meer last van. Daarna kan iedereen die iets van zegt, kan daarna iets een vroegje doen. En om half vijf naar de plaats te liggen, op de meneer staan. Daar is ook een zonlegging en een minuut stilte. Oké? Okay. Ja. We beginnen met het eerste deel van de bijeenkomst.
Maar de ondertitel is als schokkend. Dan zou je zeggen, hoe kom je in godsnaam daar? Waarom de Nederlandse geheime dienst haar topgeheime agent heeft vermoord? Nou, uit een van die hoofdstukken zal blijken dat het werkelijk handen en voeten heeft, deze ondertitel. De schrijver, Slobodan Mitrić, bekend als Karate Bob. Ja, die heeft bij mij genoemd. Kan er niet bij zijn, want hij durft al 2,5 jaar niet meer uit zijn woning, omdat na een aantal moordpogingen zijn veiligheid niet gegarandeerd is. Hij woont de Zeeburgerdijk op de hoek. Een andere reden dat hij niet kan komen is dat hij doodziek is. Hij kan nauwelijks meer lopen. Dus hij moet 2-3 keer per week verzorgd worden. En hij is nu bezig aan een nieuw boek over de Demmink-kwestie die actueel is geworden. Hij is een boek aan het schrijven, Pedodam aan de Amstel. Nou goed, hij is geen kleine jongen. Zijn neef is de president van Servië, de voormalige president, Boris Tadic. Hij was een gunsteling van Tito, Marshal Tito uit Joegoslavië. En een peetvader was een hoge CIA-generaal. Dus die man heeft een schat van inlichtingen verzameld als contra-inlichtingenagent. En daarom is hij ook een van zijn boeken, dus niet, eigenlijk niet de enige boek. Hij heeft ook een boek geschreven over de verhouding met de directrice uit de gevangenis van Scheveningen. Ja. Dat is de eentje van ik ken Slobodan. Hij wil geen Slobodan genoemd worden. Nee, die naam Karate Bob komt van de pers, die hebben we dat gegeven. Hij heeft ook een boek geschreven. Niet leuk. Slobodan, nee, maar dat vindt hij ook niet zo leuk, maar dat kan hij accepteren. Ja. Hij heeft ook een boek geschreven over de kidnapping en de moord op Gerrit-Jan Heijn, Gouden Tip. Maar goed, ik ga het over dit boek hebben. Hij heeft dit boek opgedragen aan Theo van Gogh met de volgende opdracht. Hij kende dus Theo van Gogh persoonlijk. Theo van Gogh, jij wilde een weerwar van slangen, een Gordiaanse knoop van globale tijden, zeker zelf oplossen. Met blote handen, helemaal alleen. Deze roman draag ik op aan jou, mijn onsterfelijke Theo. Nou, dan ga ik dus 3 hoofdstukken uit het boek zelf voorlezen. Ik heb het al eerder gedaan in presentaties op 14 maart bij het begin van de boekenweek. En uit deze 3 hoofdstukken moet blijken dus dat er een totaal andere versie van die moord bestaat als het Nederlandse volk tot nu toe is voorgeschoteld. Yeah. Ja? De politici hebben boter op hun hoofd en ook de geheime dienst. Dat zijn serieuze beschuldigingen, maar het zijn geen dingen die hij uit zijn duim heeft gezogen, maar het zijn eigen observaties. Waarnemingen van geheime gesprekken die opgenomen zijn in de residentie van de burgemeester en dingen die hij gezien heeft op de Javastraat. Publieke huldiging van de prins des doods, enkele dagen voordat hij Theo van Gogh weer doodgeschoten heeft. Dus die hoofdstukken ga ik nu voorlezen. Hoofdstuk 12. En dat heet Kut Spekjood. Twee mannen en een vrouw stappen de residentie van de burgemeester van Amsterdam binnen. De burgemeester verwelkomt hen. Welkom, heren. De nieuwkomers schudden de hand van de gastheer. Dank u, dank u. De burgemeester wijst hen zitplaatsen en de gasten nemen plaats. De vrouw laat zich als eerste van zich horen. De zaak is gecompliceerd, maar maak u zich geen zorgen. We knijpen een oogje dicht. De burgemeester glimlacht welwillend. Dat is natuurlijk ook in uw belang, mevrouw minister. Natuurlijk, knikt de hoofdofficier van justitie. Om eerlijk te zijn heb ik medelijden met hem, beste burgemeester. Als je naar mij vraagt, is hij gek geworden, zegt de hoofdcommissaris. Heren, als we hem niet op tijd de mond snoeren, ben ik bang dat we een bloedbad niet kunnen voorkomen.
De moslims in Amsterdam zijn verbitterd, zegt de burgemeester. Niet alleen in Amsterdam, maar in heel Nederland zijn ze woedend, legt de minister van Immigratie en Naturalisatie uit. Dat komt jullie partij wel goed uit. Dan hebben jullie een reden om alle moslims uit ons geliefde vaderland te verjagen, nietwaar? Reageert de politiecommissaris aangebrand. Dat is niet waar. Dit schaadt alle partijen. Denk je ook niet? Verdedigt ze zich. Klopt. We hebben geen alternatief, valt de burgemeester daarbij. Oké, heren. Maar wat als het uitlekt dat we dit allemaal van tevoren wisten? Ah, dat zal niet uitlekken. De moslims zullen dit afdoen als een daad van een fanatiekeling, antwoordt de burgemeester zelfverzekerd. Weet je dat zeker? Maak je geen zorgen. In de residentie van de gouverneur van Amsterdam wordt een hele gesprek dat plaatsvindt in de woning van de burgemeester via afluisterapparatuur gevolgd door de gouverneur en de directeur van de Algemene Inlichtingendienst. Deze dienst heeft tijdens de renovatie van het appartement van de burgemeester in het geheim microfoontjes geplaatst in elk vertrek. De directeur van de Algemene Inlichtingendienst zegt boos: kutspek, Jood! De gouverneur kijkt hem vragend aan. Wat is dat nou weer? Zo noemen wij Joden die Joden die spek eten. Maar eet de burgemeester dan spek? Sorry hoor, maar hij eet shit. Ik dacht niet letterlijk aan spek. De gouverneur hoest in zijn vuist. Ik begrijp het, je bedoelt het figuurlijk. Ja, wat een hypocriet. Politiek is, zoals je weet mijn vriend, een heel vies spelletje. Einde van het hoofdstuk. Nou. Dat gesprek is dus opgenomen in het geheim en toont aan dat degene die hier bij de opening van dit monument krokodillentranen hebben laten vloeien en op de dag van de moord op de Dam eveneens verschrikkelijk veel boter op hun hoofd hebben. Nou, meneer Cohen kreeg toen hij aan boord kwam, kreeg hij opeens een hagelbui over zich heen. Want daarvoor hadden we onze komiek, ik kan even niet op zijn naam komen. Theo, ja. En die had het zo leuk over, en toen kwam meneer Cohen, toen begon het spontaan echt te eindigen. De hemel liep echt van zich horen toen. Laat me nou hoofdstuk 13 voorlezen. Dat is de huldiging van de prins des doods. Vandaag is een dag zoals alle anderen. De Javastraat is zoals gebruikelijk vol met voorbijgangers. Toch is er iets aan de hand. Aan winkels aan beide kanten van de straat. Alle winkels aan beide kanten van de straat hebben hun ingang versierd met kransen van verschillende soorten bloemen. De winkeliers zijn gekleed in feestelijke kledij en staan zo recht als kaarsen voor hun winkels. Vanaf het Javaplein aan de linkerkant tot aan het viaduct liggen op de stoep duizenden geurende rozen. Een jonge Marokkaan, gekleed in vorstelijke islamitische kledij, als een sprookje van 1001 nacht, omringd door knappe landgenoten, die fungeren als zijn lijfwachten, lopen langzaam over de met bloemen bezaaide stoep van het Javaplein naar het viaduct. De winkeliers buigen diep voor hem. Eén voor één komen ze naar hem toe, knielen op de stoep en kussen zijn hand. En dan angstig, alsof ze bang zijn dat het niet genoeg is, stoppen ze rollen Europese bankbiljetten in dezelfde hand. De prins des doods overhandigt behendig het geschenk aan een van zijn metgezellen, buigt voor de gever die nederig aan de kant gaat en wandelt rustig verder. Voor een wasserij met nummer 51 staat een vrij grote Arabier. Zijn baard komt bijna tot aan zijn middel. Wanneer de prins des doods bij zijn winkel is, komt er een gewoontjes uitziende Arabier. Hij ziet eruit alsof hij hier per ongeluk verzeild is geraakt, tussen de prins en de bebaarde Arabier staan. Een van de metgezellen van de prins des doods
gebouwd als de mythologische god Atlas, grijpt de ongelukkige voorbijganger en smijt hem als een lappenpop aan de kant. De ongelukkige voorbijganger klapt als een rijpe pompoen tegen de muur van de winkel en wanneer hij zichzelf weer bij elkaar geraapt heeft, gaat hij zichzelf ophoudelijk verontschuldigen en kan door richting het Javaplein. De bebaarde Arabier buigt het aan de grond. Eerst kust hij de voeten van de prinses doods en dan terwijl hij langzaam overeind komt, pakt hij voorzichtig de hand van de prins, kust deze en stopt er een grote rol bankbiljetten in. Een oud ijzerverzamelaar met een verborgen camera in zijn groot kar filmt de inwijding van de prinses doods. Het drietal loopt richting de tunnel. Alle drie lopen ze de supermarkt Dirk van den Broek in. De oud ijzerverzamelaar parkeert de schrootkaart tegenover de supermarkt van een voor een telefooncel. Hij pakt zijn camera en gaat op een bankje zitten. De geuniformeerde politieagent met de rang van sergeant loopt op hem af en vraagt op strenge toon: wat doe jij hier? Dat gaat er niet aan. De politieman legt zijn hand op de pistool. Legitimatie. Ik ben een Nederlander. De oude ijzerverzamelaar pakt een identiteitskaart en overhandigt het. Wij zijn collega's. De politieman bekijkt zijn identiteitskaart. Ha ha ha, kijk, die we hier hebben, James Bond. Ik heb de opdracht gekregen om... Wie heb jij een opdracht gegeven? De verzamelaar van Uiteinde laat de camera zien. Om te filmen. Ben je gek geworden? Ben je alles gepesten? Dit gaat u niets aan. Aha, gaan we nu zo doen. De politieagent grijpt de camera. Hij haalt de band uit de camera en stopt die in zijn zak. En daarna geeft hij het toestel terug aan de eigenaar. Zo, nou kan je filmen, maar zonder band. Geef mij band terug. Terwijl dit zich afspeelt, loopt een andere politieagent met de rang van inspecteur een computerreparatiewinkel uit richting de tunnel. Wat is hier aan de hand? De sergeant glimlacht. Meneer, hier is een spion van Riyadh. Aha. Meneer de inspecteur, hij heeft mijn bandje gepakt. Dat is zijn werk. Maar alsjeblieft. De sergeant legt opnieuw zijn hand op zijn pistool. En zegt op ruwe toon: verdwijn uit ons Lyon. Ik rapporteer dat je met mijn film hebt afgepakt. Je rapporteert maar een eind weg. De inspecteur bijt hem toe. En nou, oplotten hier, of ik sta helemaal aan elkaar. De oud ijzerverzamelaar staat gehoorzaam op. Hij zat op een bankje. En loopt met zijn stotkar onder het viaduct door richting de eerste van Zwindestraat. Beide agenten lopen terug naar de computerreparatiewinkel. De sergeant overhandigt de band aan de eigenaar van de winkel, die hem beiden vervolgens €2000 betaalt. Einde van de hoofdstuk. Nou, dat is dus die publieke huldiging. Waar ze nog waren? Dit is het niet. Nee. Een aantal mensen hebben het gezien, die zijn bereid te getuigen. Ja, dat is het uitgekomen. De schrijver heeft het zelf gezien. Hij heeft mij overtuigd dat hij dat van ongeluk was hij daar. Ja, hij is niet die oude man in de schootkamer. Maar hij heeft dat zelf gezien. Nou, dat ga je niet in een boek opschrijven als het al keur is. Dat is onmogelijk. Dan was je ook te kijken naar de indeling van de jagersnacht nu. Ja, sorry. Er is weinig meer van over van de jagersnacht van 20 jaar geleden. Nu, lekker. Ja, hij komt daar, ja, inderdaad. We gaan op vakantie als we de jagersnacht in. Ja, dan zonder koffers. Ja. Ik ga de volgende hoofdstuk over, dat het niet zo lang wordt gespeeld in een hoofdstuk dat ik naar overgaan heeft wapenhondelaar. Dat ligt uit hoe wapen geschat werd. De wapen dat gebruikt werd hier om veel neer te knallen. De B. Ja, het is ook beschreven hoe dat ging. Laat ik eventjes, kan je allemaal nalezen in mijn blog, die hoofdstukken. Kan ik doodlopendeweg.blogspot.com. Maar straks, ik wil graag nog meer horen. Ja, nou ja, heel interessant. Ik lees nu het laatste hoofdstuk. En dat is de climax, dat heet attentaat. Of eigenlijk was het een liquidatie.
liquidatie. Assassinatie. Assassinatie. Dat is ook het meest aangrijpende hoofdstuk. Het hoofdstuk 15. Dat is een Amsterdam, dinsdag 2 november 2004. Dus de kracht van de tafel van de muur. Pap, kan je me... Theo onderbreekt hem. Eventjes 50 euro lenen. 100, pap. 100? Ja, papa. Waarom heb je zoveel geld nodig? Mijn gimpies zijn stuk. Aha, en nu wil je nieuwe kopen. Ja, pap. Theo pakt zijn portemonnee en geeft zijn zoon geld. Oké, maar gimpies zijn volgens mij wel wat goedkoper. De jongen grijpt het geld en loopt naar de uitgang van de woonkamer. Bedankt, pap. Je bent de beste vader van de wereld, zegt Theo. Ja, pap. De jongen loopt blij het huis uit. De eerste scène. Dit is geschreven als een film. Theo kijkt op de klok. Het is 8:30 geweest. Hij zet de boterkaas en overgebleven melk terug in de koelkast en stopt het brood terug in de RVS broodtrommel. Hij wast zijn handen en droogt ze af. Hij vergeet ook niet om eau de cologne op zijn gezicht en pak te spatten. Bij het verlaten van de woning draait hij de deur op slot. Langzaam loopt hij naar zijn fiets, haalt hem van de slot en hangt de ketting aan het stuur. Anders springt hij op de fiets en gaat op weg vanuit de Pythagorasstraat richting de Linnaeuskade. In de witte combi, die 50 meter van Theo's huis geparkeerd staat, toetst een Arabier een nummer in op zijn mobiel. Hij krijgt meteen verbinding. Het varken komt eraan. Oké, reageert de imam. Wegwezen daar. Op de bovenste verdieping van het gebouw dat aan Theo's huis grenst, kijkt een geheimagent door het raam. Geheimagent. Hij roept met de radio de centrale op. Commissariaat, commissariaat. Ja, de leeuw heeft de grot verlaten. Hij neemt dezelfde weg als altijd. Oké. Volgende scène. Theo gaat de weg vanuit de Pythagorasstraat linksaf de Linnaeuskade op. Aan het einde van de straat slaat hij rechtsaf naar de middenweg. Hij gaat de brug op richting de Linnaeusstraat. Aan de andere kant van de middenweg staat een grijze Audi geparkeerd. Een jonge Arabier toetst zijn nummer in op zijn mobiel. Hij krijgt meteen verbinding. Het Nederlandse varken komt je tegemoet. Oké, wegwezen daar, zegt de imam op bevelende toon. We hebben je niet meer nodig. De Arabier start de motor en de auto rijdt richting Diemen. Aan dezelfde kant van de middenweg waar de Audi is geparkeerd, 10 meter verderop, roept in een geparkeerde zwarte combi vol gemaskerde politieagenten in militair tenue het hoofd van de speciale eenheid voor terrorismebestrijding via de radio de centrale op. Hallo, commissariaat. Vanuit de centrale reageert de dienstdoende officier. De leeuw is rechts afgeslagen naar de middenweg, richting de Linnaeusstraat. Het hoofd van de speciale eenheid is verbaasd, maar hij reageert kalm. Ja, rij achter hem aan, maar blijf op afstand. Oké. De zwarte geblindeerde combi doet zijn knipperlicht aan om aan te geven dat hij links afgaat, rijdt langzaam over de trambaan om weer links af te slaan. Langzaam rijdt hij dezelfde richting op als Theo. Dit is een militaire operatie met twee groepen. Arabieren en de geheime dienst. Die hebben allemaal in de gaten, die volgen wel. Aan de linkerkant van de Linnaeusstraat voor de Multifly winkel kijkt een grote Marokkaan hoe Theo voorbij komt fietsen over het fietspad richting de viaduct. Hij belt iemand met zijn mobiele telefoon. Het varken is zo'n 10 meter voor de tunnel. Oké, antwoordt de imam. Wegwezen jij, wegwezen. De Marokkaan springt op zijn fiets en fietst over de Pretoriastraat
richting het Tivicoplein. In de geblindeerde combi van de speciale eenheid voor antiterrorisme klinkt een stem via de radio. Jan, hoor je mij? Ja, zeg het maar. Waar zijn jullie? 100 meter voor de tunnel in de Linnaeusstraat. Stop met volgen, zegt de stem van de dienst door de officier. Wat? Stop met volgen? Orders. Zijn jullie gek geworden? Ga naar het politiebureau. Hier, meteen rechts. Daar zullen ze je alles uitleggen. Het hoofd van de speciale eenheid vloekt hardgrondig. Het krijgt de tering allemaal. Volgende scène. Theo komt langs de Albert Heijn. De fiets verder richting het Oosterpark. De imam, die op kantoor zit bij een van zijn volgelingen, gekleed in een burka, een werkzame ambtenaar bij stadsdeelkantoor Amsterdam-Oost, kijkt door een verrekijker oplettend uit het raam. Hij ziet hoe Theo de AH Albert Heijn supermarkt voorbij fietst. Hij belt meteen met zijn mobiel en zegt op strenge toon: Rachid, dat christelijke varken is 10 meter van jullie straat. Geef het gereedschap aan de uitverkorenen en dan wegwezen daar. En dat gereedschap, dat was het pistool. Dat in het vorige hoofdstuk werd beschreven hoe dat aangeschaft werd. Oké. Een van de lijfwachten van de uitverkorenen trekt het pistool tevoorschijn uit zijn broekband. Uit zijn zak haalt hij een extra magazijn. Dit alles overhandigt hij aan de uitverkorenen. Allahu Akbar, actie! De uitverkorene stopt het pistool in zijn broekband. Het magazijn stopt hij in zijn zak. De tweede lijfwacht geeft hem twee messen. Een klein en een groot mes. Allahu Akbar, dood het varken. De uitverkorene, die spierdit is weggetrokken, stopt het grote mes achter zijn broekband en het kleine mes in zijn zak. Allahu Akbar. Uitverkorene ziet Theo, die voorbij de Vrolijkstraat komt, waar hij en zijn lijfwachten uit het zicht staan. Hij springt op zijn fiets en al snel op de pedalen trappend fietst hij de Vrolijkstraat uit en de Linnaeusstraat in. Theo bevindt zich maar 10 meter voor hem. De uitverkorene trekt zijn pistool en fietst op Theo af. Schreeuwen als een varken. Nou zal ik je laten zien, jij onze varken, hoe groot Allah is. Theo draait zich instinctief om. Hij ziet de uitverkoren op zich afkomen. Hij trekt wit van angst. Zijn gezicht is lijkbleek. Zich snel herstellend begint hij met alle macht op de pedalen te trappen. De uitverkorene schiet en mist. Hij schiet opnieuw. Als schietend komt hij steeds dichterbij. Theo verliest de controle over het stuur en valt. Hij staat meteen op, maar de uitverkorene springt van zijn fiets. Theo schreeuwt en smeekt: alsjeblieft, niet doen! De uitverkorene schiet en schiet. Het lukt hem nog om zijn hoofd op te tillen. De uitverkorene stopt het lege pistool terug achter zijn broekspan en trekt het mes. Theo kijkt hem aan: alsjeblieft niet doen! De uitverkorene loopt er vanaf en bukt. Met het mes snijdt hij koudbloedig zijn keel door. Daarop pakt hij het kleine mes en een stuk papier uit zijn zak waarop staat: aan de Joodse hoer Aisha, jij staat hetzelfde lot als dit varken te wachten. De brief legt hij op Theo's borst en prikt het vast met het kleine mes. Daarop pakt hij het grote mes en steekt dat tot aan de bodem in Theo's borst. Recht door diens hart. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hij staat op en trekt het pistool uit zijn broekband. Het lege magazijn haalt hij eruit en stopt het in zijn zak. Uit dezelfde zak haalt hij het reservemagazijn en stopt het in het pistool. Doet de kogel in de loop. De politieagent op een motor haast zich naar de plek van het misdaad. De uitverkorene krijgt hem in het oog en schiet. Hij raakt de agent die de controle over zijn motorfiets verliest en valt. De motor schuift nog enkele meters door over het asfalt. De uitverkorene rent naar de ingang van het Oosterpark en verdwijnt het park in. Nee, ja. De laatste scène. Op het politiebureau laat de dienst toen de officier van zich horen. Hij geeft het bevel aan alle politieeenheden in Amsterdam. Theo van Gogh is vermoord voor het stadsdeelkantoor Amsterdam-Oost. De moordenaar is gekleed in witte traditioneel islamitische kledij.
Hij is het Oosterpark ingevlucht. Schiet hem in zijn benen. Ik herhaal, schiet alleen in zijn benen. Wij willen hem levend. In Amsterdam klinken honderden sirenes die zich richten richting het Oosterpark. Haasten. Puntje, puntje, puntje. Einde. 9 uur. Nou, dan bleek nog één ding. Ik wilde de boodschap aan zijn lezer voorlezen. Dus de boodschap ook aan jullie eigenlijk. Ja. Nou, dat heeft hij zelf geschreven, de cijfer. Hè? De roman Doodlopende Weg van Slobodan Radjevic beschrijft hoe en waarom Theo van Gogh werd vermoord. Voor elke moord, ongeacht over wie het gaat, is het nodig om de waarheid en niets dan de waarheid te vertellen. En de waarheid over te schrijven. Of men nu dat leuk vindt of niet. Het is natuurlijk helemaal niet leuk dit. Nee. Dus als je het voor het eerst hoort, te zeggen, maar God staan we... In en in, triest. Dit kan niet. Dit gaat mijn vetje te boven, mijn verstand te boven, dat zoiets in Nederland afspeelt. Ook de cijfer die 2,5 jaar naar buiten durft. Die zit zonder eten, zonder huur, die weet niet hoe het verder moet. Nou, aan u geachte lezer, ligt het, geachte toehoorders kun je ook zeggen, ligt het om deze roman wel of niet te steunen. Maar indien wij zwijgen, zal de moordmachine van de duistere krachten zonder belemmering verder doorgaan met doden. Gisteren Theo, morgen een van ons. Niemand heeft het recht, ongeacht of iemand volgens de wet van een staat of religieuze gemeenschap werkelijk de dood verdient, om te doden. Vooral in de zogenaamde vrije democratische wereld, die beweert dat ze de paden van vrijheid en rechtvaardigheid volgt, is dat zo. Dat staat er nu bij, maar goed, dat zeg ik erbij. Laten wij helpen om alle verantwoordelijken voor de moord op Theo van Gogh voor de rechter te dagen. Dankjewel voor de aanwezigheid. Heeft u een website waar ik wat meer informatie over kan vinden? Hier heb ik een kaartje. Al die hoofdstukken die ik voorgelezen heb, die staan op die website. Okay. En het boek is... Voor mij kopen. Ik heb het hier. Hoe duur is het boek? €20. 20? Ja. Een boek is van een andere. Die hele... Maar ik vind hem heel interessant. Trouwens, kijk, Slobodan, die zat toen in Scheveningen gevangen. Toen mocht hij eens in de zoveel tijd met het verlof. Ja. Maar kijk, hij had niemand waar hij het weekend dan kon slapen. Ik woonde toen op de Akjes. Oh, ja. Dat was toen allemaal caravangebied. Dat woonde ik ook. Nou, dan hebben we elkaar gekend, zeker. Ja, was er in 1970 gevangen, maar dat was voor ze. Dit is in de jaren voor 1990 was dit. Nou, ik zat in een bouwwagen van mijn broer Johannes. Nou, ik ken jou. 87, 78. Ja. Ik had een kamertje hier. Oh, oké. Okay. Ja. Nou, ik woonde over de loop. Ja, jonger was dan ik. Aangebouwde. De ouder was dan ik. Dat was een elektrische. 14 maanden. Ja. En een hele goede vriend van Slobodan. Dat was Als we zo meer weggaan, moeten we wel meenemen. We gooien hem in de vuilnis. Samen mee. Zo ben ik met Slobodan in contact gekomen. Het Pasco's wagen was weggestoken. Dus daar kon hij niet meer slapen. Ja. En daar, vanaf dat moment kon hij om dezelfde tijd lekker bij me vinden. Mag ik nog even iets aankomen? Maar straks, mensen, als jullie geïnteresseerd zijn in dit boek. Ik heb hier een aantal exemplaren, die zijn dus te koop. Daarbij steun je ook de schrijver, want die zit totaal zonder geld. Het boek kost €20, maar als het niet kan, speel je maar 15 te kopen. Is het boek ook op het internet verkrijgbaar? Ja, je kan ook via Boekenroute spelen. Boekenroute.nl. Boekenroute.nl. Maar je kan het ook via elke boekwinkel. Ik heb nog €15 bij. €15? €15. Ik kan beter snel maar één uit de kast. Zo waait je op. Beste mensen, dit was... Mijn broer, mijn grote broer, Robert-Jan Kelder. Op de dag van All Souls Day, 2 november. Het trieste verhaal, het ware verhaal van Theo van Gogh. Believe it or not. Ik denk dat ze wel een heleboel meegemaakt hebben.
weet dat hij ook heel veel te vertellen heeft. Dat het geen geheimen die mensen van de Stasi van zich af weten te houden. Dat waren het. Geheimen geen tijd toegeslagen toen. Die heeft hij toen... Ja, die heeft hij toen... hij heeft ze geloof ik vermoord. Maar daar heeft hij ze voor afgestraft. Ja, nou, hij heeft hem niet vermoord. Oh, nou... Dat boek, dat moord laat een Pinto, hij heeft een soort overeenkomst met die moordenaars gemaakt, dat zij hem hun verhaal vertellen en hij doet alsof hij dat moordenaar is. Oké. Maar dat kleeft natuurlijk aan. Er worden 60 moorden daarvoor geschreven. Hij wou inhoudelijk nooit veel zeggen over de dingen. Ik weet dat hij dat boek geschreven heeft, dat hij dus een relatie had gehad met de directrice van de Scheveningsgevangenis. Ja. Dat weet ik wel. Ik weet het. Maar waar kan ik het boek vinden? Nou, als je even mijn zwarte tas haalt en die andere tas, dan laat ik je dat boek zien. Het is een zompige boek. Vooral goed dat de koop is bij mij, dus 15 euro. Dat is niet zo. Ja, dat is een schrijver, dat is een voormalig geheim agent. Hij woont in de... Ja, boeken genoeg. Hartstikke. Het is een hele huisje vol verkropt met de boeken. En er staat een korte beschrijving van zijn levensloop. Maar je moet gewoon naar mijn website gaan. En dan een wit gelaat dat hij aan. Dan heb je hier dat hier de rug. En daar hebben ze een verpak aan de andere kant. Ja. Alsof dat boek valt in het natte. Je boek valt in het... Ja. Hier valt in het natte. En weet je wat het was? We hadden een heg van 1,90 meter. Toen kwam hij aanrennen. Huppa! Ze kwam hier overheen alsof het een kikker was. Als we klaar zijn, kunnen we dat nog even doen. Maar er zijn ook andere mensen die iets kunnen zeggen. Toevallig langs. De eerste die zich gemeld heeft, is Jack Turner. Hij had het gehoord van de afgelopen woensdag. Jack Turner. Jack. Ook al zetten ze je in de gevangenis, het denken is gelukkig aan jezelf en dat blijft altijd vrij. En ik heb verderop geschreven, dus aan alle mensen de vrijheid in denken en spreken. En het leven dat hij wil leven. Doe wat je wil, zou ik zeggen, maar gebruik geen geweld en sta niemand tegen het leven. En draai hem niet de nek om. Maar laat leven het leven leven. Zoals ze willen, zelf willen. Ook al zou het mij niet bevallen. In een democratie die we gelukkig nog zijn, in deze schijndemocratie, mag je voor en tegen zijn. En het denken staat vrij. Maar oproepen of overgaan tot moord, zoals bij Theo dat ging, dat is een stap te ver. En ook Pim Fortuyn heeft het niet verdiend om vermoord te worden. Een mens, ieder mens heeft recht op de mensenrechten. Overal ter wereld. Terwijl dat niet zo is. Kijk maar naar al die dictaturen en de landen om ons heen die de vrijheid niet toestaan. Voor Theo kunnen we niks meer doen, maar we kunnen hem niet vergeten. Maar we kunnen nog wel iets doen voor Malala. Dat is het meisje... Die wou dat ze naar school kon gaan en dat de Taliban dat verbiedt. De Taliban die verbiedt dat de vrouwen mogen zijn wat ze misschien willen zijn in alle vrijheid, dat kan daar niet. Dan heb je ook nog die Russische punkgroep, de Pussy Riot. Die hebben in een kerk geroepen, gewoon op het altaar, Maria, verlos ons van Poetin. Nou, je zou kunnen zeggen, waarom zou dat niet kunnen? Die hebben verder niemand aangevallen. Nee, dat kan in Rusland niet. Dan word je naar Siberië verband om daar in het gevangen gezet te worden. Dus al deze onrechtvaardigheden, die mogen absoluut niet gebeuren. Wij in het Vrije Westen
Wij moeten daarvoor opkomen dat deze mensen dit lot niet zouden moeten ondergaan. Wij moeten onze stem laten horen, want hier zijn we tot op het ogenblik nog vrij. Dus ik zou zeggen, kom op voor de mensen die onrechtvaardig worden behandeld. En leef de vrijheid altijd en overal ter wereld. Mooi, mooi, mooi. Mooi gezegd, man. Fijn dat je wel dat meisje ja. Ja, nee, refereert. Ja. Die is toch gelukkig geleefd. Ja, ze is in Engeland. Die moest ook dood. Ja. It's a little bit late for us, and I feel like there's no other kind of way to get out of here. Over the rainbow, there's something I want to tell you. Well, I said over the rainbow. Dreams for every day that I felt so bad. I don't know, it's not the same if I get you back, but is it such a sin if I hold you back? You're just the queen of my tears. You're just the queen of my tears. Mm-hmm.
is the smile you left on this world. And then you walk down my skin. It's like the sound I feel in your shadow in the night. I've lost me behind the words you let inside of my mind. So far away from my clouds, made of fears. Anyway, I need a night to say you something, anything. It's like it seems. If I can hold you,